De Heer zij met u en met uw geest. Lezing uit het Heilige Evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Lof zij u, Christus. In die tijd voegden de apostelen zich bij Jezus en brachten hem verslag uit over alles wat zij gedaan en onderwezen hadden. Daarop sprak hij tot hen: Kom nu eens zelf mee naar een eenzame plaats om alleen te zijn en rust daar wat uit. Want wegens de talrijke gaande en komende mensen hadden zij zelfs geen tijd om te eten. Zij vertrokken dus in een boot naar een eenzame plaats om alleen te zijn. Maar velen zagen hen gaan en begrepen waar hij heen ging. Uit al de steden kwamen mensen te voet daarheen. En ze waren er nog eerder dan zij. Toen Jezus aan land ging, zag hij dan ook een grote menigte. Hij voelde medelijden met hen, want ze waren als schapen zonder herder. En hij begon hen uitvoerig te onderrichten. Woord van de Heer. Beste mensen, welkom hier vanuit de Sint-Jozefkerk in Deurne. We luisteren op deze 16e zondag door het jaar naar het evangelie van Marcus. De tekst uit het evangelie die we vandaag horen is een vervolg op de lezing van vorige week zondag, toen Jezus zijn leerlingen op pad stuurde. Twee aan twee werden de leerlingen van Jezus uitgezonden om de goede boodschap te verkondigen, mensen te bekeren en kwade geesten uit te drijven. En vandaag maken we als het ware een sprong naar het moment dat de leerlingen terugkomen bij Jezus om verslag te doen. Vandaag horen we in het evangelie hoe de leerlingen, Marcus noemt ze hier overigens voor de eerste keer apostelen, dat zijn uitgezondenen, terugkomen bij Jezus om verslag te doen van hun reizen. En Jezus is bezorgd over zijn leerlingen. Ze hebben net als hij zelf behoefte aan een rustperiode. Het werk lijkt gedaan, het zaad is gezaaid en in afwachting van de groei van het zaad mag er nu gerust worden. Terwijl ze onderweg waren, heeft koning Herodes in een noodlottige samenzwering Johannes de Doper in de gevangenis laten ombrengen. En natuurlijk zijn de apostelen ontredderd door dat bericht. En ook door hun pogingen om onder de mensen zieken te genezen en duivels uit te drijven. Jezus lijkt niet echt geïnteresseerd in de verhalen van zijn leerlingen. Hij ziet hun vermoeidheid en zegt: Kom, laten we in een boot gaan naar een eenzame plaats om alleen te zijn en wat te rusten. Ze hebben het zo druk gehad dat ze nog geen tijd hadden om te eten. Jezus en zijn apostelen laten zich als het ware opeten door de menigte. En nog eens herhaalt Marcus dat ze naar een eenzame plaats vertrekken. Ze zijn echter nog steeds omringd door een grote menigte. Dat contrast, de drukte tegenover de afzondering, tekent een moment af waarop Jezus zijn leerlingen iets bijzonders wil laten zien. Juist zoals hij dat doet wanneer ze samen een berg opgaan of later in de tuin van Gethsemane. De rust die ze zoeken wordt echter wreed verstoord. Bovendien, het verhaal van de dood van Johannes de Doper luidt ook het lot van de apostelen in. Wanneer ze per boot vertrekken, hebben de vele mensen die Jezus volgen dat door en gaan hem voor naar de plaats aan de andere kant van het meer. Ziet u het al voor zich? Je denkt dat je ergens rustig aan kunt komen en dan staan er hele dromme mensen die van alles en nog wat van je verwachten. Jezus krijgt oprecht medelijden met die mensen, want ze zijn als schapen zonder herder. Schapen zonder herder zijn zonder voedsel of water. De herder drijft zijn schapen naar een plaats waar ze veilig zijn en kunnen eten. En zonder die zachte hand van de herder zullen de schapen verdwalen en omkomen. Jezus voelt een diep medelijden. Hij kan het daarom niet nalaten om hen uitvoerig te onderwijzen. Hij moet wel. Jezus kan niet met zijn apostelen rust nemen zolang er mensen zijn die de weg naar voedsel, veiligheid en vrede niet kennen.